In de polder tussen de Lek en de IJssel is er één grote schaatsclub. Een club met een enorme liefde voor het schaatsen. De leden noemen zichzelf Lekstrekers. In 1988 stonden twee van die Lekstrekers samen op de Olympische Spelen. Hein Vergeer en Leo Visser. Nu, 34 jaar later, staan er weer twee echte Lekstrekers op de Spelen. Twee jongens die opgroeiden als echte Lekstrekers. De ene aan de Lek, de ander aan de IJssel. Ze maakten hun eerste meters bij ons. En hun talent kwam al snel bovendrijven. We maakten ontelbare ritjes naar de ijsbanen door het hele land. Het heeft zo moeten zijn dat ik Lekstreker ben geworden. De onvergetelijke trainingskampen naar Insel. Voor Lekstrekers blijft dat toch iets magisch. Vriendschappen voor het leven ontstaan bij de Lekstreek. Op hen kan je altijd rekenen. Inzo-reisjes, ja, daar begon de liefde echt te groeien met de binding met de club. Je hebt daar gewoon vrienden voor het leven aan overgehouden. Fietsen in de Ardennen. Of het seizoen afsluiten op de feestavond. Jullie weten ons nog altijd te vinden. Want clubliefde vergaat niet. Dat je met je vrienden, nog steeds mijn beste vrienden, dan gewoon een weekendje of een week weg bent. Het was eigenlijk gewoon het langlevende lol en het trainen kwam er een beetje bij kijken. Maar ondertussen regen jullie de prijzen aaneen. Jarenlang zaten jullie bij elkaar in de ploeg. Jullie groeiden uit tot de gouddelvers van de Krimpenerwaard. Alles, maar dan ook alles hebben jullie gegeven. En jullie hebben er ook veel voor moeten laten. Om het hoogste doel te behalen. Waar jullie ook rijden, alle Lekstrekers zijn trots op jullie. Ja, nu komen ze gewoon bij belangrijke wedstrijden kijken en je supporten. En dat is gewoon ook heel belangrijk voor je. Het is gewoon altijd, staan ze achter je en dan is het altijd goed. Ook nu jullie in Peking voor goud gaan, staan alle Lekstrekers achter jullie. Hein en Patrick, zet hem op en geniet ervan.